Henry, het gaat lekker dit jaar met je. Ja, het gaat als een speer, Bas. Echt waar. Ja, ik ben er heel blij mee. Met Henny Thijssen voor zijn voorloper van het album De Nacht is mijn leven. En we worden overal gevraagd. Heel leuk. Dat betekent dat jullie samen een heel album gaan doen? Nee, dat gaan we niet doen. Henny is met zijn album bezig. Die is al klaar zowat. Die gaat hem uitbrengen binnenkort. Dit is een voorloper voor zijn album. Ik heb alleen wel gezegd, het gaat nu zo goed. Dus moeten we wel nog een keer een duetje opnemen. Maar ik wil ook zo'n goede voorloper hebben natuurlijk voor het album. Nou is het absoluut geen geheim dat jij absoluut Hazes-fan bent. Nu was er onlangs de documentaire over Koos Alberts. En daar heb je ook wel wat mee, hè? Ja, zeker met Koos. Afgelopen donderdag hebben we samen nog in een tv-programma gezeten. De hele tijd gekletst. En ja, in de Koos Alberts studio nemen wij onze cd's op. Dus we hebben zeker wel wat met hem. En ik moet eerlijk zeggen, de documentaire die ontroerde mij enorm. Ik wist natuurlijk wel een klein beetje van de hoede en de rand. Maar als je dat dan ziet, dan pak je dat wel. Een hele goede kerel. En Joke trouwens ook. Nou, ik zou het natuurlijk ook een eer vinden om met Koos ook een keer een duet op te nemen. Dus ja. Is daar al sprake van? Nou, hij is nog even bezig met zijn ene album. En dan is het zeker de planning om het duetten-cd uit te gaan brengen. Met Koos Alberts, met collega-artiesten. Dus ja, leuk. Dus voorlopig zien we Henry van Velzen nog zeker met een paar duetten voorbij komen met andere collega's. Ik hoop het. Het is voor mij een hele eer. En zeker ook met Henny. Maar ja, met andere collega's is het natuurlijk ook heel leuk. Maar ik ga natuurlijk ook solo. Blijf ik ook doorgaan. Maar het bevalt me goed. Staat er alweer een nieuwe single gepland? Nee, wel een nieuwe clip die we binnenkort op gaan nemen. Want mijn nieuwe single is eigenlijk een beetje in vergeethoekje geraakt. In verband met het duet. Maar daar gaan we even wat kerstbelletjes in doen en dan maken we een mooie kerstclip van.